Welkom heren. Ja, dank u wel. Ja. Nou, we gaan het hebben over je favoriete onderwerp volgens mij, hè? Muziek. Dus Joost Borgemaster ben natuurlijk ik-zanger en songwriter, om het zo te zeggen. Ja. En je hebt er ook een mooie website bij zelfs. Mhm. Nauta, je bent al, begreep ik, 40 hier voor 8 kaspelen aan het werk. Ja, maar ze hebben het helemaal net over. Oh, word je daar net over? Nou, ja, Dat is wel heel skof, toch? Ja. Ja, heel wat Mooi, zon. mooi betoefd. Ja. En dat eigenlijk altijd een beetje in het onderwijsvlak, wist alweer dat van de laatste Ja, jaren. ik heb wel verschillende afdelingen gehad. Ja. Ik heb een schooltje smaller aan werken, maar we waren naar Kasper waarom kwamen en dat bevalt blijkbaar te goed. Hartstikke mooi. Nou, we gaan even naar over het project Lied 8 Kaspelen. Zo zit ik het goed? Maar taal en cultuur. Taal Ja. en En cultuur. cultuur op stritten, dat is het project. En de projecteur op zitten. Nou, voor de lusters, voor de harkers, vertel eens wat Nauta, wij gaan Ja. het door. Ja, cultuur op streden, de naam die zei het eigenlijk ik al. Hè? Ja, Nou, eigenlijk willen we de kern doen. Dus de onderwijs komt in dit project komt van alles gewoon heel mooi bij elkaar. Er zijn 9 kerndoelen voor het basisonderwijs en voor het onderwijs. Die ben in concept. Eerst ben ik met de maanden. Die maar dan in 2003 dat ik invierd worden volgens mij. Maar de concepten die ben al goed gehad. En daar is op inspelen. En nou, taal en cultuur ben daar de thema's. Werden we een combinatie eigenlijk maken van binnen oorlogswest met CDN. Onderwijsbegeleidingsjes, die Ja. hebben geholpen. Ik heb collega's die coördinator Fries ben of Fries en cultuur in portefeuille. Nou, die zijn voor het eigenlijk wild enthousiast bij de ideeën die er loskwamen. ja, Dus daar is het eigenlijk begonnen te rennen. En het houdt dan eigenlijk in dat de school een lesbrief, je gaat een lesbrief voorbereid. En die is helemaal uitwerken. En je hebt een heel grote mogelijkheid voor het onderwijs om op te sluiten. De combinatie die dus mij is burgemeester. En daar heb ik de link met de muziek en mij zien laatste nummer maken. ja. En succes, daar komt alles heel mooi bij elkaar. Want officieel is dit volgens mij, Tjibbe Brinkman is de portefeuillehouder om het zo te zeggen. Ja. En weet natuurlijk naar je college komt, maar nou, de kans is ook groot, denk ik dat er wegkomt. En het Fries kip natuurlijk zeer aan het hart. Ja. Hè, het. Ja. Want, Ja. ik doe nog haast niks met te zeggen. Maar het hier ik toevallig nog een link mee dat het Fries nou op het basiskwal ik verplicht is? Of wie dat in Achterkaspel altijd al zo? Nou, Kaspelen is wel een gemeente waar een proto-Frieske beroekt wordt. Hè? En Ja. dat het wel al heel wel goed past. Nou, inderdaad, besluiten Wolle en ik wat een provincie wil. Hè? Van CDN, van Kossai, die levert ik taalstypers op een basiskwal. Ja. Dus die ken daar ik vanuit die rol kan ze dus in dit project ik heel mooi meedoen en haar bijdrage leveren. Ja. Ja. En hoe is dit idee überhaupt ontstaan? Of weet dat, is het dus een Ja. die denkt van hé, want cultuur is toch wel iets van. Ja, cultuur en taal. En we maken die verbinding heel sterk. Dat ging het heel erg mee door, ging het heel erg mee door samen in het project. Nee, het is eigenlijk ontstaan. We gaan een taalplan naar Kaatsplan. In het kader van het onderwijskansenbeleid. En in het taalplan daar komt natuurlijk Fries meer taligheid in voor. En daar hebben we op een gegeven moment wat zei van, ja, hoe kunnen we op een Fries wordt ook nog wel eens wat negatief beschouwen en bepraat van zodat het een beperking was, een behinding was. Nou, we willen eigenlijk het gendeel. Ik Ja. wil het onthouden. Dus ik hoop ook eerst op een positieve manier ik naar het onderwijs dat Fries kikkers brengen. En Ah, dan daar. is ik nou de link naar de cultuur. En nou, op de website van de Burgemeester zie ik een filmpje en leerling. En op een gegeven moment komen ze dan bij jou te landen van, ja, we hebben een idee. En Ja. alle plaknamen met er wel inzetten. Ja, nou, dat wie al in oktober, dacht ik. En toen vregen ze van goh, wij hebben een idee, taal en cultuur op stritten. En we willen bij een als onderzoek doen naar, nou ja, wat ze in hun omjouwing, in hun directe omjouwing vinden kunnen, over taal en cultuur. En ze zeiden, ja, we willen eigenlijk ook wel wat een vesken, dat die bij een zelfs jongen kennen. Of, nou ja, neem het maar een beetje een soundtrack bij het project. En in die toen zeiden ze van, nou, of ik dat ik scrollen wil. En toen zeiden ze van, ja, daar moet anders wel alle plakken dan in. Want ja, alle basis kwamen wel weer graag dat die mooi door. Nou, dat weer nog wel wat een opdrachtje. Want Ja. we hebben
Alve, naar Tolve, hè, ik naar Twallingdwarp. Maar we Tolve dwarpen. En ja, als je dat in 3 minuten vetje willen, dan valt dat nog wel wat. En Gerkes Kleerse, Stroobos en... Ja, dat is Kleerste Stroobos worden uiteindelijk. Maar ja, ik denk dat het aardig slagen is. En ik had uiteindelijk zei want verleden jaar toen heb ik om in de kunde te komen met alle dwarpen, heb ik een kuier in West. Ja. En toen dacht ik van, goh, ik maak hier een kuiertocht door de hele mooie gemeente Achtkarspelen van. Ja. En daar ren ik van die ene uit oren aan en we hebben Rom en zo is het festival ontstaan. Nou, en dat had al eens een beetje een vluchtnaam, want daar waar ik het cultuurcentrum de Woordzang, waar daar ik bij behellen, Andries Renema. En ja, die hier daar wat snoorde plan mooi. Die zei van, zij woont dat ook wel uitvieren. En ze had uiteindelijk in februari, zo in februari, bij een Maitidsconcert, hadden ze het hier in Burgum, hadden ze het uitvierd. En toen maken ze er ook nog van de wereldpremière van dit festival. Nou, dat was vanzelf. PR en marketing. Ja, fantastisch. Ja, hoe had ze het bedacht? En dat kwam, nou ja, daar kreeg ik de Leeuwarden Kranten wat lucht van. Dus ik nam een heel groot artikel in de Leeuwarden Kranten. En ja, ik ben daar ook Westen zelfs bij dat Maitidsconcert. En het weer fantastisch. Want daar weer een aantal, ja, daar gingen ze mooi docenten en de leerlingen van Cultuurcentrum de Woordzang gingen ze dus een blaaspartij gingen ze maken bij het Veske. En ze gingen een rapper bij maken. En er waren al je jonge zangers en zangeressen gingen ze erbij vregen die dat ook daar dienen. En die dienen 3 stemmig. Ja, fantastisch. En toen dacht ik van, ja, maar dit is te mooi. Nou, die opname staat ook wel op de site van Achtkarspelen. Maar toen dacht ik van, ja, het is ook heel mooi om dat misschien te combineren met mijn eigen versie die ik maak hier. Om ik, nou ja, de soundtrack zeg maar, om dat ik te doen. En zo is dat ik ontstaan. En dat dus is een mix worden. En ja, dat is een mix worden. Dat cool ik maar de live-opnames komen we dat eruit hebben. En Hans Posma had me daar ook bij geholpen, want die hier de opnames maken. Ja. Ja, dus dat is weer fantastisch. En dat is uiteindelijk welke keer was Luslin? Die wil helemaal maar de woordzang erbij. Hè? Denk ik al en net of je het schreeuwboert in Sirhuis de Veen. Want daar zijn de rappers, de sausfamkes, die hebben rapt. Nou, dat weer fantastisch. En als het dan in de combi doet, nou, dan is het helemaal prachtig. En de cultuur, hè? Want ik denk het basisonderwijs zit best wel onder druk. Dus dat de leraren zeggen, schoolmeesters van ja, noemen we nog wat en dan hebben we dit nog en dat nog. Hoe wordt het ook zo ontvangen en wat is... wat wij kind denk ik hier misschien anders is het is heel belangrijk, maar het moet wel even gebeuren. Ja. Nee, nou ben ik wel nieuwsgierig natuurlijk hoe het valt in het onderwijs. De eerste jaren die we jaren die ben wel positief. En het is natuurlijk ik ben kerendoel, dus het is een vak wat ze savisa, wat mijn maten. En de opzet van de leesbrief die is zodanig dat kist er eigenlijk alle kanten uit. En dat is ik wel, er is wel sprake van vaktaalformules bijvoorbeeld. En dan kun je heel mooi koppelen om bijvoorbeeld orenvakken als kiertnis of idrieskunde. Ja. Dus er zijn heel veel mogelijkheden voor scholen. Want ik ben zelf wat aan next maar het Fries leesoffensief. Hè? Dus het lezen in Friesland, en op de Zaan, bewenners is eigenlijk slaggeletterd. Dus die kan wel lezen en scrollen, maar het het net hoor. Achtkarspelen zat er net voor onder, denk ik. Nee. Dat ik een zwarg, of hoe ik zie, zo'n zwargelijk. Nou, ik denk dat het in Achtkarspelen eigenlijk wel mij valt. Dat wel een van de gemeenten binnen werd Fries taal en bij de squal ik wel aardig hoe het valt. Ja, dit is ik Nederlands, ja. Dus dit is gewoon het algeheel. Het geheel taal. Ja, Fries zal wel wat minder wezen. Net hier, de meeste mensen praten het om, maar scrollen zijn ze natuurlijk altijd wel dingen. Ik heb hier een braaf ook zitten. Ja. Maar maar gewoon het lezen en scrollen in het algemeen. Ja, en de taalvaardigers, dat is wel een thema. Zeker wel in Achtkarspelen. Ja. En dat begint van lage letterdheid, bestrijding van, tot het stimuleren van. En ik meertaligheid past daarin. Dus daar hebben we dat taalplan op schreeuwen. Daar kom ik al die facetten wel in voor. We hebben heel nauw gewerkt met de bibliotheek. Er zijn allerlei programma's wel. Ja. Maar goed, ja. In de veelheid, is dat ik werd. Hè? Dus het is ik vooral, ik denk... even over wat oors, de woordzang is natuurlijk ook een pareltje. He, die we in deze beide gemeentes hebben, maar die heeft een soort projecten. Dit is toch wel heel mooi. Ik mijn talent wat al je weer ontsteert. Want muziek is natuurlijk een ding wat jouw leven ontwikkelt en mooi maakt. Muziekonderwijs, nou dan hebben we het nou. Maar
hoe kun je dit al je combineren, Burgemeester? Want het is natuurlijk, je gaat er ook besteden. Ja, net anders. Ik zei zoals van mij is muziek vooral iets van in de weekend of in de vakanties. En als het dan weer een vakantie geweest is, dan kwamen we wat. Nou ja, dan moet er de komende tijd verhuizen worden. Dus, want wij zullen verhuizen naar Boetenpost. En ja, dan gaat er wat tijd in zitten. Dus verwacht je de komende tijd net een heel soort nijwerk van mij. Wij moeten er even op terug. Ja. Heel nog hoe de komende jaren dan zitten van nou, hoe 4 jaar scoor je nog een keer aan. Hopelijk in deze setting, maar ja, 40 jaar bij de gemeente. Ik weet niet hoe. Maar Ja, ik ga nog wel even terug. je bent heel jong begonnen. Dus, maar hoe 4 jaar we nog een keer zitten, wat hoop je dan dat dit. Wat dit wat je mij bereikt, teweeg brengt. Ja, nou, ik hoop in elk geval dat het onderwijs het breed oppakt. Ja. Ja, en en 40 jaar, je wil natuurlijk altijd wel wat effect zien in brede zin voor het onderwijs oplevert, op onderwijsopbrengsten omhoog. Ik vond het jou beleerd zag zelf. Ja, exact. Ja. Burgemeester, tot slot, wat had jou in je zin uit het lied? Dat is wel een beetje een gemene vraag natuurlijk, maar als nou zin zoiets van, nou, dat is eigenlijk echt de essentie, of misschien is de titel wel, dan mag je het nummer aankondigen. Ja, nou, het laatste zongen we daar emotioneel. Dan is hoe mooi te worden binnen, dat wil toch elke niet. Daar eindigt het feestje maar. Ik denk dat dat wel de essentie is van het feestje. Ja. En hier is een prachtpaard, terug 8K. Nou, hartstikke mooi. Dank je wel, Burgemeester Jouke de Oude Vries en Sietse Nauta.